Lodewijk College sluit deuren vanwege oplopende besmettingen. Het is donderdag 3 december. Dit is Zeeland Nu. Ondanks regen is er nog steeds een neerslagtekort. Grote zorgen over ontmanteling Intervens. En Vlissingen bezit een stukje van Zeeuws-Vlaanderen. Goedenavond. Het Lodewijk College in Terneuzen heeft per direct 1 van de 2 locaties gesloten. Het aantal coronabesmettingen liep te snel op en er zaten te veel docenten thuis in afwachting van een testuitslag. En we gaan naar Terneuzen, daar staat verslaggever Ellen Nieuwenhuizen. Ellen, om welke locatie gaat het eigenlijk? Het gaat om de locatie aan de Zelderuslaan. Dat is de grootste locatie. Er zitten 1400 leerlingen van HAVO, VWO en VMBO-T. Ja, nu is de beslissing van morgen genomen en die ging eigenlijk ook wel vrijwel direct in. Dat is eigenlijk best abrupt. Ja, dat lijkt vrij abrupt, maar voor de scholieren die ik vandaag gesproken heb, kwam het eigenlijk wel als een logisch besluit. Zij kregen de afgelopen dagen iedere dag eigenlijk wel een mailtje over weer een nieuwe coronabesmetting op school. De school heeft het besluit eigenlijk ook uit voorzorg genomen in overleg met de GGD. Want die zegt ook dat je het meest besmettelijk bent net voordat je klachten krijgt. Dus de school wilde erger voorkomen. Het besmettingscijfer van Terneuzen is sowieso landelijk gezien al hoog, zoals jullie waarschijnlijk weten. Maar het besmettingsgetal van de school ligt daar nog met een factor 2,5 boven. Dus daaruit denken wij toch te kunnen zien dat de school ook een motor is onder het besmettingsgetal van de gemeente Terneuzen. Waarom heeft u vanochtend de beslissing gemaakt om de school te sluiten? En vanmorgen meldden zich een aantal medewerkers achter elkaar die ons meedeelden dat ze klachten hadden, thuis bleven en zich moesten laten testen. En dat baarde ons dusdanig zorgen dat we besloten hebben om verdere maatregelen te nemen. Ook omdat de betrokken medewerkers op een vitale plek in de organisatie werkten en het ook wel lastig werd om de zaak nog draaiende te houden. Ellen, hoe lang blijft de school nog dicht? De school is in principe nu 4 dagen dicht. Dan weet de directeur natuurlijk ook of die medewerkers die zich vandaag met klachten hebben gemeld, of die daadwerkelijk besmet zijn. En zondag nemen de school en de GGD een besluit over komende week. Ellen vanuit Terneuzen, dankjewel. Je zou het met het regenachtige weer van de afgelopen periode niet direct zeggen. Maar het heeft het neerslagtekort in Zeeland nog niet opgelost. En de verwachting is dat dit voorlopig ook nog niet gaat gebeuren. De ondergrond is gewoon echt droog. Is het droger dan andere jaren? In de ondergrond, ja. Nou, voor de landbouw was het natuurlijk sowieso al een groot watertekort in de zomer. Niet extreem, zoals 2 jaar geleden. Maar toch zo'n 100 mm en een algemene watertekort. Ja, sinds 2015 hebben we eigenlijk geen nat jaar meer gehad. Dit jaar is ongeveer normaal tot iets te nat aan het worden. Maar er is nog ongeveer 100 tot 200 mm watertekort, zo globaal gezien. Dat het droog is merken ze ook goed in Zuid-Beveland. Een speciaal aangelegde installatie om regenwater op te vangen en vervolgens diep de grond in te sturen om het daar op te slaan, staat al een half jaar geduldig te wachten. We hebben nu toch wel, zitten we in de naperiode zeg maar, van een hele droge zomer. Waarbij het water in de ondergrond, het grondwaterpeil enorm gedaald is. En heel weinig water in die ondergrond zit. Heel veel mensen hebben toch wel gemerkt dat het veel geregend heeft. Alleen dat duurt heel lang voordat het weer eens in de ondergrond zit. En daar heb je ook nog wel iets meer regen voor nodig dan dat we nu gehad hebben. Hier hebben we de computer die alles aanstuurt. Dit zijn die putten die buiten staan. Die corresponderen met een veld. En dit is dan de hoogte per put. Je ziet hier zelfs al dat hij hier in het rood staat. Dus dat betekent dat hij wel heel laag is. Het neerslagtekort geldt overigens niet voor heel Zeeland. De natste plaatsen van de laatste maanden waren Tolen en ook gemeente Sluis. En ook de Kop van Schouw was redelijk droog. Dus dat zijn zo'n beetje de variaties. Nu nog geen druppel. Wordt u al zenuwachtig? Nee, ik denk als ik zo de wolken zo rond me zie, dan gaat het nog wel een keer regenen vandaag, denk ik. En is het vandaag niet, dan is het volgende week. En is het volgende week niet, dan is het over 14 dagen die regen komt. En aangeschoven Niels Schuurbiers. Niels, deze akkerbouw blijft er positief onder. Ja, hij wel, maar onze weerman Jules Gernaert die ziet dat toch anders. Die heeft gekeken naar de Engelse berekeningsmodellen en die kijken maanden vooruit. December ziet er naar uit dat het qua neerslag normaal gaat worden en ook qua temperatuur. Maar dan worden januari en februari weer droger dan ze moeten zijn. En in april loopt dat watertekort nog verder op. Dus onze weerman verwacht niet dat dat neerslagtekort snel ingelopen zal zijn. Nee, nu hebben we het natuurlijk zelf niet in de hand of en hoeveel het gaat regenen. Maar zijn er wel maatregelen die genomen kunnen worden om de gevolgen daarvan op te vangen?
Nou, dat is het waterschap in ieder geval nu aan het uitzoeken en aan het proberen. Die proberen zoveel mogelijk water op te vangen en vast te houden. Bijvoorbeeld door de waterstand in de sloten op het zomerpeil te houden. Dus waardoor het diepere grondwater wat beter kan worden aangevuld. Ja, en items zoals deze geven wel aan hoe nodig dat is. En dat er dus de komende tijd op meerdere niveaus, met meerdere initiatieven aan dit probleem gewerkt moet worden. Want het blijft te droog, is de verwachting. Ja, het begin is er in ieder geval. Niels, dankjewel. Jeugdzorg Nederland vreest dat er grote problemen ontstaan nu Intervens wordt opgeheven. In een brief aan de Zeeuwse wethouders die de stekker uit de jeugdzorgorganisatie hebben getrokken, uit de brancheorganisatie haar zorgen over de overdracht van de 700 gezinnen naar andere organisaties. De vrees is dat er alleen aandacht is voor de administratieve afhandeling en niet voor de overdracht van de gezinnen. Ook de cliëntenraad en kinderrechters zijn kritisch over het opheffen van Intervens. Zij vinden het een onverantwoorde stap. Vakbond FNV is woedend en heeft een staking bij Intervens aangekondigd. Mensen zonder EHBO-diploma durven niet snel iemand in nood te helpen. Dat blijkt uit onderzoek van het Rode Kruis. Mensen denken heel vaak dat ze per se iets moeten doen. Natuurlijk moet je altijd alarmeren, dat is een hele belangrijke. Maar soms is het belangrijker dat je eventjes van iemand afblijft. Eventjes alleen maar kijkt wat er aan de hand is. Dus niet gelijk iemand overeind zetten, zulke soort dingen. Dat is eigenlijk nog veel belangrijker. Het Rode Kruis wil dat de EHBO-cursus verplicht wordt op middelbare scholen. Volgend jaar gaat de Tweede Kamer hierover in debat. Omdat Sinterklaas dit jaar thuis werkt, kon hij niet zelf langskomen bij de ouderen in woonzorgcentrum Bachtendieke. Maar gelukkig waren daar Beb en Truus. De dames zijn van het Spaanse strand geplukt en naar Terneuzen gestuurd. Want Bachtendieke wilde Sinterklaas niet stilletjes voorbij laten gaan. En dat is gelukt. Je bent toch wel een reis gemaakt om hier te kunnen komen, zeg. Je moest eens weten, meis. Het is heel belangrijk dat de mensen het natuurlijk wel naar hun zin hebben. En die mensen hebben ook gewoon behoefte aan een stukje sociaal met elkaar. En ze hebben natuurlijk een band met elkaar. Ze zitten hier samen al heel lang. En ja, je kan niet met een feestdag niks gaan doen. Doe ik een vet aan de raak geslagen. Hier nog niet, hè? Hier nog niet, hè? Haha. Hij werkte er zelf geen enkele dag. Maar toch raakte Jan Sinke uit Vlissingen helemaal verknocht aan scheepswerf De Schelde. En sinds 3 jaar verzamelt hij alles wat ook maar iets met de roemruchte werf te maken heeft. En dat bijltje is uit 1934. En daar heeft mevrouw van Woelderen de bandtang gedoopt. En daar heb ik het bijltje van. En dit is uw pronkstuk? Ja, dit is echt mijn pronkstuk, ja. Uit 1934. De naam staat erop, mevrouw van Woelderen. Kijk, dit was ook heel leuk. Het is maar een kleinigheidje, maar dit is van de weduwe J. van den Elle uit Rotterdam, van de thee. Kijk, Van Elle Theehandels, stoomkofbranderij. Jij hebt helemaal nooit iets met de Schelde te maken gehad? Nee, alleen mijn zwager heeft er gewerkt en mijn schoonvader heb in de oorlog nog op de Wilmerhuis de elektriciteit aangelegen. Vanwaar dan die fascinatie? Nou, ik kreeg een prachtig bonbonschaaltje, net zoals als dit, van mijn zwager. En zodoende werd ik er helemaal gek van. Dan kreeg ik weer dit en dan kreeg ik weer dat. En zodoende ben ik het steeds meer gaan verzamelen. Ik ben nu 3 jaar bezig. Nou heb ik gehoord tijdens de koffie dat daar vroeger je vrouw haar theepotjes in stonden. En dat jij die theepotjes hebt weggejaagd met al je Scheldemeuk. Klopt dat? Dat klopt, ja. Maar we hebben daar geen ruzie over gehad, hoor. Waarom de Schelde? Ja, ik vind dat dat moet blijven bestaan. Want de Schelde is Vlissingen en Vlissingen is de Schelde, Jan. Ja, inderdaad. En ik hou natuurlijk ontzettend veel van, ook van de schepen. En ook van de kranen. En als je dat ook allemaal zag, als je daar zo de Koosjebuskstraat stond als kind. Ik heb de Davies K geraakt, de grote autoschip heb ik nog af zien gaan. Nou, prachtig. Wat een vaklui die daar werken, eerlijk waar. Als mijn zoon het niet wil hebben, dan gaat het allemaal naar het museum. Want daar hoort het terecht. En ik heb ook gereedschap, heb ik ook helemaal prachtige dingen. Dus ja, dat moet eigenlijk gewoon allemaal naar de Schelde terug. Ja. Maar voorlopig ben je nog niet uitverzameld, want je wil meer en meer, hè? Ja, ik hoop dat de mensen weer heel veel gaan reageren. En dat ze weer mooie dingen voor Jan hebben, ja. Want Jan kan altijd nog spullen van de Schelde gebruiken. Ja, zeker te weten, hoor. En ik kom graag bij u langs en dat hoeft helemaal niet voor niks.
Het is algemeen bekend dat Zeeuws-Vlaanderen over 3 gemeentes is verdeeld. Hulst, Terneuzen en Sluis. Maar dat blijkt helemaal niet te kloppen. Want sinds de aanleg van de nieuwe haven van Cadzand bezit Vlissingen er ook een stukje grond. Goedemorgen. Goedemorgen collega, welkom in Cadzand. Sinds kort loopt de officiële gemeentegrens van Vlissingen niet meer tot vlak langs de kust van West-Zeeuws-Vlaanderen. Nee, nu de pier van de haven van Cadzand is verlengd, heeft Vlissingen er een stukje grondgebied bij, daar aan de overkant. Nou, laten we kijken hoe het stukje Vlissingen eruit ziet. Vergeet je zorgen meteen. Nu zijn we dus echt in Vlissingen. Jazeker, ja. Ja, dat klopt. Ja, dat is Dit is een bijzonder stukje Vlissingen. En ja, dat is helemaal op onze kosten aangelegd. Hoe vindt u dat nou, een stukje Vlissingen hier in Cadzand? Ja, in de dagelijkse praktijk zie je daar natuurlijk helemaal niks van. Dus normaal gesproken zou natuurlijk de grens ligt onder water. Nou, dan zie je het helemaal niet. Maar nu met de aanleg van de schitterende jachthaven hier in Cadzand is de pier wat doorgetrokken over de grens van Vlissingen heen. En dat is ook in goed overleg gebeurd. In goed overleg gebeurd? Ja, laat alleen maar zien dat we hele goede buren zijn. Dat benadrukt het nog eens extra. De boten, de haven, de zee en het strand. Mooi Vlissingen waar ik op vier. Heeft dit nou ook nog bepaalde juridische consequenties of zo? Stel, er gebeurt hier een misdrijf bijvoorbeeld, dan is het toch in Vlissingen. Ja. Maar ik denk, tegenwoordig denken we veel grenzelozer. Je hebt de veiligheidsregio Zeeland, je hebt de nationale politie. Ja, die grenzen zijn niet meer zo als dat vroeger was. Maar stel, iemand zit hier op een bankje, krijgt een hartaanval, is dan gestorven in Vlissingen? Nou, ik geloof niet dat het zo werkt. Nee. Wel overigens dat het misschien, nu we dit moment zo markeren, misschien wel tijd wordt om eens na te denken of het een idee is om Michiel de Ruiter een keer een tijdje hier neer te zetten. En dan kan hij de blik op Vlissingen richten. Ja, maar ik weet toch wel zeker dat de Vlissingers erg gehecht zijn aan Michiel. Dus ik denk dat dit een moeilijk voorstel wordt. Het begon grijs en grotendeels droog, maar in de loop van de middag veranderde dat naar grotendeels nat. Morgen dan wordt het wel iets beter en dan vooral 's morgens, maar in de middag neemt de buienkans weer toe. En in Achter de Stilte volgden we Zeeuwen tijdens de eerste coronagolf. Onder wie ook kapper Rick, die noodgedwongen thuis zat. Goed nieuws voor mensen met een matje of uitgroei. Kappers mogen vanaf volgende week waarschijnlijk weer open. Waarschijnlijk? Ook mensen met andere contactberoepen, zoals het er nu zit, vanaf volgende week aan de slag. Ja, maar dat is waarschijnlijk. Haagse bronnen melden dit. Ja, en die zijn niet altijd te vertrouwen. Dat dus straks, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht. Fijne avond voor nu en tot morgen.